O Tannenbaum, O Tannenbaum, die groen zijn deine Blätter. Voor de 10e keer op rij heeft de Duitsstalige gemeenschap aan het Vlaams parlement een kerstboomcadeau gedaan. Op 14 december werd die officieel ingehuldigd in aanwezigheid van parlementsvoorzitter Jan Peumans en Alexander Miesen, de voorzitter van het parlement van de Duitsstalige gemeenschap. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ja. De grote, fraai gedecoreerde kerstboom fleurt het atrium, dat is de inkomhal van het Vlaams parlement, op. Dit jaar was het de beurt aan de Duitsstalige gemeente Raren om de imposante spar aan te leveren. De kerstboom staat symbool voor de goede verstandhouding tussen de beide gemeenschappen. We hebben dit jaar de eer gehad om de kerstboom of de dennenboom uit onze gemeente naar hier te mogen brengen. En ja, dit is voor ons een hele eer en we vinden dat heel, heel fijn, die samenwerking tussen de Vlaamse en de Duitsstalige gemeenschap. De lichtjes van de kerstboom werden ontstoken op de tonen van een kerstlied dat enthousiast door de aanwezigen werd gezongen. O Tannenbaum, wie grün sind deine Blätter. Volg Vlaams Parlement TV op Facebook en Twitter en bezoek onze website op www.vlaamsparlement.tv.